Welkom bij de Limburgse Lintjes, het programma van L1 waarin we mensen verrassen met een lintje die net een stapje extra zetten. Of het nu is bij de carnavalsvereniging of zoals hier in Wessem in de buurt. Ja, Fons Verbrugge is de gelukkige vandaag. Die woont in het prachtige straatje hier in Wessem. En Piet Hartog heeft hem opgegeven. Piet, waarom Fons? Nou, Fons die onderneemt heel veel initiatieven voor ons dorp. Onder andere de Burendag, maar daarnaast ook vooral Fleurig Wessem. Fleurig Wessem? Fleurig Wessem. Fleurig Wessem, ja. Dat doen wij hier in de dorpskern, hangen we dan bloembakken, gevuld met mooie bloemen. En ieder jaar in mei hangen we op. Dat is klein begonnen, hier op eigenlijk deze straat. Waar daarmee begonnen zijn 8 jaar geleden. En inmiddels zijn het er 155 bloembakken totaal. 155 bloembakken? Ja, door de hele dorpskern. En daar doen een 100 vrijwilligers uit de buurt doen mee met het aanplanten. En het omhangen mij. En Fons is daar een grote initiatiefnemer van. Zal je dus gewoon naartoe gaan? Ja. Zal hij het door hebben of niet? Sorry? Heeft hij het door? Ik denk het niet. Nee? Nee, ik denk het niet. Hij heeft gebeld, hè? Dat is natuurlijk onzin wat ik ben. Nou, hij is niet thuis volgens mij. Wat een korte aflevering, Piet, dit. Hè? Van achterom. Ah, meneer Verbrugge. Dat is gebrokkelijk, hè? Ja. Alles komt achterom. Gaat u voor. Ja. We maken een reportage over deze prachtige buurt in Wessem. Ja. En we horen dat u nog een beetje de burgemeester hier bent. Nou, ja, zo wordt het wel genoemd. Daar komt binnen. Ja? Of, wat... Gaat u voor? Hallo, Rusbroek over. Allee, Rusbroek over. Ja, nou, laten we lekker naar binnen gaan. Even kijken, waar zullen we eens even, want we willen een reportage maken hier over de buurt. Ja. Het is buiten ook wat koud, dus ik denk dat het fijn dat we even binnen kan. Maar u weet hier heel veel van, hè? Ik weet nu, het is helemaal nieuw voor mij. Maar van de buurt, van Wessem? Ja, ik weet overal, ja. Goed. Ja. 40 jaar en die trekken voor veel evenementen, noem maar allemaal op. Dat regelt voor ons meestal, ja. Ja. Waarom? Ja, het zit in je of het zit niet in. Maar dat is ook dat ik na een heel zwaar auto-ongeval in 1995 ben ik niet meer in mijn bedrijf verder gekund. Oké. En je zoekt, het zit toch in je ondernemen. Ja. En daar heb ik nu veel voor Wessem. Ondernemersvereniging zat helemaal op een laag pitje, daar hebben we een nieuw leven in geblazen. Ja. Dus, Hartstikke goed. Zullen we eventjes nog lekker gaan zitten, eventjes aan een bank of fiets, of heeft u hier dit is ons leefruimte. Dit is uw leefruimte. Laten we hier even gaan zitten. Ik zie aan uw ogen dat u denkt van er is veel meer aan de hand, want er zijn ook allemaal mensen die u kent hier achter opeens. Wij zijn natuurlijk een tour aan het maken door Limburg, omdat wij deze week de Limburgse lintjes uitreiken. Lintjes voor mensen uit Limburg die net dat stapje meer zetten. En dat hoort Fons ook bij. Nou Piet, zeg het maar eventjes. Vinden wij van wel, ja. We hebben vorig jaar kwam eigenlijk al een beetje het idee. En wij zijn er onlangs, zagen we van Limburgs Lintje. En hebben we met buurman onder andere Cor Hoekhoven, hebben we dan besproken en gezegd van nou, dat is toch wel iets waar Fons echt wel voor een aanmerking komen. Dus daar hebben we je vragen gemeld. En dat werd, afgelopen weekend kregen we het leuke bericht dat het gehonoreerd wordt. En ik denk terecht. Dus daarmee willen we ook een keer in het zonnetje zetten voor al die dingen wat je doet. Daar ben ik eigenlijk wel een indruk. Ja, dat is niet naar gedacht. Ja, Fons doet dat en ik vind het wel prima. Maar, nee, dat het zo gewaardeerd werd, dat wel mooi. Zeker wel. Dat toch. Hoe komt dat? Het mag hoor, het mag. Nee, maar, Hoe komt dat u emotioneert? Ik heb er nooit gedacht dat Fons doet dat en ik vind het prima. En dan zijn er toch wel mensen die, godverdorie, wat Fons doet, dat is toch wel, dat wordt gewaardeerd. Nou, ik vind het al heel gewaardeerd dat de mensen gelijk om me heen staan en klaarstaan als wij iets willen, dat zo zeggen. Als Fons iets wil. Als Fons iets wil, heel goed. Piet, mag ik hem jou geven? Kijk eens even hoe prachtig die is. Hè? Het Limburgs lintje, maar een paar mensen in Limburg deze week die mogen hem opspelen. Althans, Piet mag dat doen. Prachtig. Nee, Proost! Op dit... Doe ik eens altijd verder.
Zeker. Daar gaat het op dit Limburgs lintje. En kent u nou ook iemand in de buurt die net als Fons zich een stapje extra zet? Geef een schouderklopje, geef ze een compliment, want ze verdienen het. Dit was het lintje voor deze keer. Tot de volgende keer. Proost. Proost, hè.